Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Goeie, en welkom bij Noorderwien. Het komende uren hebben we weer één gast hier rond de tafel vanuit de podcaststudio van Omroep Friesland. En Joert is dat Vaske, oftewel Vasiel Kuiper. Hij komt van het beeld. Reist intussen het hele land terug, net linnen, maar meisje in band. En had intussen ook al aardig wat internethits op zijn naam schreeuwen. Maar horen we een mooie toekomst longt van Vasiel. Mooi dat je best. Welkom. Ja, bedankt voor de uitnodiging. Ik vraag het eigenlijk altijd hoe iedereen doe ik bij ik. Hoe is het? Ja, gaat wel goed. Gaat wel goed. Ja, lekker druk. Dus dat is wel heel leuk. En corona is wat voorbij. Dus we kunnen nu lekker met de jongens onderweg en optreden. Dus dat is wel leuk. Ja. Om dat nou in het echt mee te maken. Ja, want dat is heel raar geweest, hè? Door die muziek. Dat wordt heel veel meer draait. Er komt ook steeds meer belangstelling voor. En dat in een periode dat alle zaal tegen wie en dat er net bijna geen optredens wien. Nee, klopt. Hoe hast dat beleefd? Nou, eigenlijk is wel vrij normaal. Omdat dat ik ooit ben begonnen met hiphop. Ook niet helemaal met dezelfde producer en nu, maar wel altijd in dezelfde studio. Dus we hebben wel altijd samen muziek gemaakt op dezelfde plek. En vanuit de hiphop is het eigenlijk heel normaal dat je eerst nummers maken en online zetten. En dat heel goed gaat, dan krijg je misschien een keer een boeking. Maar dat in zeg maar, pop en in bandcultuur is dat heel anders. Daar beginnen mensen vaak bij talentenjachten eerst een goede show neerzetten. En die spelen soms wel een jaar, 1,5 jaar. En ik zeg maar, mijn eerste muziekapparatuur kocht toen 15, 16 waren. Dus dat interesseerde mij ook nooit zoveel. Ik dacht, ik wil gewoon het echt kunnen opnemen. Dat vond ik heel leuk. En dat vindt jullie en die vonden dat ook heel leuk. Dus ja, het was wel jammer dat toen het wat beter ging. Dat we dachten, het zou mooi wezen dat we nou ook echt kunnen optreden voor mensen. Maar ja, in principe, ik vond het niet eens heel raar. Maar het is wel achteraf gezien dat ik denk van het is wel jammer. Maar Ja, een heel groot deel van die dynamiek is er dan net. Ik kan me voorstellen, als er een nummer maken gast en dan gaat een live optreden, dan stinkst ze hebben zien hoe dit valt. Zo komt dat de reacties op. Zeker. En dat is er dan net, hè? Nee, dat is er heel lang niet wezen. Dat wij echt gewoon internet heel veel natuurlijk. Hè. Je krijgt wel reacties van mensen. Wel eens op een feestje dat iemand wat zegt of vraagt aan je. En dat is heel leuk. Maar dat is anders inderdaad dan echt optreden voor een zaal met, 200 man die je misschien nog niet kennen. Nee. En dan merk je echt wel wat werkt en wat misschien minder werkt. Of zelfs de setup moet. Dus dat ik gewoon wat uitproberen. Ja. Want Sjosti zelf was meer als een studiojongen of toch ook wel als een echte performer? Een beetje van beide. Ik ben over het algemeen wel redelijk op mijn gemak op het podium. Dat leidt me wel, maar nu zitten we zeg maar, met de boeken te kijken van hoe kun je in plaats van liedjes spelen op het podium echt een show geven. Want dat is wel een verschil. Er moet een bepaalde rode draad in zitten. Het moet in onze optiek in een soort stijgende lijn zo'n show. En ook de interactie met het publiek. Dus wat dat betreft, ik denk wel dat me dat leidt van nature. Maar na veel optredens te zien bij Noorderslag, maar ook andere grote artiesten. Toen dacht ik, sommigen doen het echt heel goed. En anderen, dat is prima, die spelen liedjes. En dus daar heb ik nou wel veel mee bezig om te kijken van hoe kunnen we nog meer show-element geven. Dus zelfs al ken je ons niet, dat je naar huis gaat, dat je een leuke avond hebt en dat je danst. Handjes in de lucht, misschien heeft sprongen. Dat is wel de bedoeling. Daarvoor hoef je niet een artiest te kennen namen. Ja, prachtig. Wat van muzikaal nest komt toe? Wat er tussen protten draait? Of is het vooral radio of is het bijna helemaal geen muziek? Er waren wel muziek dus. Vroeger nog wat cd's meer, voor mijn gevoel.
als ik het heb over toen ik echt heel klein was. Toen verkochten cd's nog goed en dat waren wel volgens mij prijzig. Maar volgens mij kwam dat ook al langzaam op het punt dat die mp3 eraan kwam. En dat je merkte dat cd's die soms al €20 voor mijn gevoel waren, die gingen naar de 15. Ja, de singletjes opeens weer van €7. Dat werd allemaal steeds minder en minder, totdat je ze op een gegeven moment een doos vol kon krijgen bij de kringloop. Maar toen vond ik U2 heel leuk. In ieder geval, dat draaide mijn hart graag. En dat vond ik zelf ook leuk. Hij was ook fan van de Rolling Stones. Maar dat vind ik wel leuk. Maar dat vond ik als kind niet per se heel leuk. En eigenlijk is heel veel U2 nu ik erover nadenk. Ook wel veel Rammstein luisterd en Green Day. Maar dat was zeg maar ook wat ouder waren. En Kiss en dat soort dingen. Gewoon... Ja, eigenlijk is gitaarmuziek, gewoon, om het zo maar te zeggen. Ik vond het gewoon leuk om gitaar te spelen. Dus dat ik gewoon vet als zo'n gitarist wezen. Dat leek mij altijd heel vet. Dan zie je van die stoere kerels van die solo's doen en zo. En, mooi nou. Dus daar baseer je dan op een game moment wat je muzieksmaak op. Wat je 10, 11 binnen. Maar veel rock en roll en ook al veel oude muziek, denk ik. Ja. Maar ik een luchtgitaar spelen dus. Ja, ik heb niet zo'n goede motoriek, dus ik weet nog wat ik om een gitaar vroeg. En we hadden dan een PlayStation vroeger, zo'n stuk kleine grijze bakkie nog. Toen kreeg je op een game moment Guitar Hero. Dat was zo'n spelletje. En toen zei mijn hoort op mijn van, nou speel anders eerst dat maar. En als dat een beetje lukt, dan wat je achteraf heel vaak hoorde, dat mensen eerst Guitar Hero mochten doen. En daarna pas echt een gitaar kopen, want een gitaar is gewoon een duurtje. Nou, dus dat... Dus zo is dat wat begon eigenlijk. Ja. Denk ik, als ik erover nadenk. Mooi dat is de best. We praten straks verder, want ik ga muziek van die draaien. En om mensen die muziek nog net zo heel goed kennen, toch even een medaille in de kunde te brengen. Is een nummer dat wij Jerk wel regelmatig draait. Hè? Je belt mij alleen wanneer je dronken bent. Dames en heren, dit is Vaske Joerte gast in 1 op 1. Jij belt mij alleen wanneer je dronken bent. Invoorzien internet, Spotify, hits, dan neem ik het maar even. We begonnen even door de muziek, wat Bater thuis draait, U2 en dat soort zaken. Ben je wel aardig trouwens, Vasil, want de begon kijken hoe de Beatles. Mm-hmm. Dat haast wel heeg, dat hele Beatles, wat zij deel zetten in die periode. Nou ja, omdat, wat ik net zei, mijn hooit die vond de Rolling Stones altijd heel leuk. En dat snapte ik nooit echt helemaal. Niet dat ik het slecht vond, maar het trok me niet echt. En toen, ik weet nog wel dat ik een beetje lichtelijk geïrriteerd was toen ik erachter kwam wat de Beatles allemaal hadden gemaakt. Ik dacht van, nou, dat niet. Maar toen hoorde ik dus dat er helemaal 2 kampen waren. Je had meer een beetje de stoere mensen, die waren van de Stones en de Beatles. Dat waren dan nog wel aan het begin wat netjes. Dus dat, Maar was het eigenlijk die muziek van de Beatles, wat zij maken in eigenlijk relatief een liedse periode, ja. Hè? Met helemaal een periode was uiteindelijk. Ja, dat is niet eens heel lang voor hoeveel muziek dat is. Echt, ja, dat is heel knap gewoon. Ja, want toen zei het zo, kijk, ik heb een andere plaat, wat die maken, en vooral de wijze waarop, dat is echt ongelooflijk, hè? Ja, bijvoorbeeld, je hebt, hoe heet die ook weer? Kinte Kuti of zo, uit Zuid-Afrika of Nigeria. Een hele grote afro-artiest. Dat ze daarheen gaan, dat volgens mij de eerste westerse band ben die überhaupt iets deden met wereldse muziek. Ja, Helter Skelter, volgens mij, in mijn hoofd. Wat daar ben discussies over, maar wat veel mensen toch wel een van de eerste pogingen van metal vinden. Dus dat vind ik ook interessant. Ik vind gewoon heel apart dat ze inderdaad in zo'n korte tijd zoveel verschillende geluiden kunnen neerzetten. Op een onwerkelijk niveau haast, hè? Ja, dat ook nog. Dat is heel raar, want een heel prot van die nummers... de Utski het is wel, maar een heel prot van die nummers klinken nog steeds heel goed. Ja. Vandaag de dag. Ja. Dus dat is leuk, want het is van mij, hè, want ik ben oude lul geworden. De jonge generatie. En de grips dus echt wel degelijk... Ja, net letterlijk misschien, maar toch waarom? Om dat soort muziek, cultuur, zaken uit, in dit geval de jaren 60, 70. Luistert mij horen we een protten nog, nee? Ik denk meer dat het, zeg maar, ik heb zelf altijd van die fases met muziek.
Ik hou er gewoon van om zeg maar, muziek te bestuderen. Als in de geschiedenis ervan, dat vind ik leuk. De mensen achter de persoon. Zoals Jim Morrison of Jimi Hendrix. Dat ik denk, die ben wel heel vroeg doorgegaan. Hoe dat eigenlijk zo komen. Ja. En zo dus ook wel eens wat opzocht van de Beatles. Nou, dan ga je John Lennon nu uitzoeken. En dat vond ik gewoon altijd heel leuk. En het is meestal totdat je een paar nummers kent van de grootheden der tijd. En dan als zo'n nummer je pakt, vaak ook rond de top 2010 heb ik dat vaak. Dan heb je er wel eens één die er tussenuit skiet. Dat je denkt, dat ken ik eigenlijk helemaal niet zo goed. En dan vind ik het wel leuk om gewoon naar de plaatszak te gaan, een album kopen. En soms zelfs ook nog een beetje verplaatsen in die tier. Bijvoorbeeld Pink Floyd volgens mij met... ik weet even niet meer welke... Het album met Money op staat. Dark Side of the Moon. Ja, Dark Side of the Moon. Zeg maar los van die hele toffe cover... snapte ik dat nooit echt helemaal. Ik dacht, waarom vindt iedereen dit zo geweldig? En toen ging ik dus een video kijken. Want ik had niet door hoe oud dat was. En toen legde ze dus uit van... het is een van de eerste rockbands die synthesizers heeft gebruikt... en samples van geldmachines en zo... wat eigenlijk... waar vrij nieuw in die tijd. Best wel een gok om die dure sample- en synth-apparatuur te kopen. Dus dat ik dan denk van, maar dat is dan... dat klinkt bijna een beetje pretentieus... maar ik vind het wel heel leuk als er dingen binnen probeert destijds. Dan heb je soms wat meer waardering voor de muziek en de tijdsgeest waarin het in maakt. Dus dat vind ik gewoon leuk om uit te zoeken. En dus wat verder dan die, alleen die smaak dus. Want ik kan me voorstellen dat je heel wat opgegroeid bent bij de hip-hop of net? En misschien net van hoe ze het, maar van diezelf. In mijn tienerjaren wel. Ik denk wel dat ik uit de generatie kom waar wij natuurlijk die EDM had. Zeg maar, eind basisschool had je echt nog... Had je de Green Days en had je dat TMF en MTV echt nog bands die speelden. Linkin Park en zo. Dat speelde echt nog wel, dat leefde wel. En toen weet ik nog wel dat op een middelbare school... Toen kwam die Nederlandse hiphop best wel op. Dus van Great Minds tot aan Hef aan toe. En op een gegeven moment had je de Ronnie Flexen, de Kraantje Pappies, Mr. Polska... En dat zijpelde wel door. Dat was wel een soort van, denk ik, een soort van, hoe zei je dat? Ik denk wel de totstandkoming van een commercieel succesvolle hiphop in Nederland. Dat kon je niet omheen in ieder geval. En luisterde ze dat zelf een protten? Vroeger meer. Er zijn nog wel een paar artiesten die ik heel leuk vind om te luisteren. Maar ik vond, hiphop uit 2009 tot 2017 vond ik persoonlijk heel leuk en geïnspireerd. Maar op een gegeven moment werd het ook meer pop. Er zijn heel veel rappers die eigenlijk allemaal een beetje hetzelfde doen. En het heeft soms ook met rockbands is dat allemaal een beetje hetzelfde. En daar hou ik niet zo van. Daar ben ik dan op een gegeven moment wel op uitgekeken. Maar in mijn tienerjaren vond ik dat heel leuk. Ja, correct. Misschien wel eens een van de mooie voorbeelden. En de naam valt ook al even. Ronnie Flex. Ja. Even draai ik even de noemer van hem. Regen in de tuin. Waarom specifiek dit nummer? Ik denk zijn best geschreven nummer. En ik denk ook een van de beste Nederlandse nummers alle tijden. Dat je het over hoe je een nummer zou moeten schrijven, vind ik niet heel veel beter worden dan dit. Yeah. Het allerliefst doe je niet meer stiekem. Weet niet tegen wie je liegt en is je vriendje op de maan. Elk motherfucking weekend als je hier bent. Je weet dat je hier bent. Eigenlijk is het onterecht dat alles wat ik zeg je andere oor uitgaat. Ik ben iemand die ik niet ken. Ronnie Flex, Regen in de tuin. De kar van mijn gast van Joert. Vaske is zijn artiestennaam en Fasiel is zijn echte naam. Hij komt van het beeld. De praat ik wat beeld nog, hè? Dus we zijn nou bij Omroep Friesland. Dus ik dacht, het kind wel weg. Ja, graag zelfs. Nee, ik vind het juist leuk. Van tevoren. Maar, ik vind het juist hartstikke leuk. Dat beeld, hast hij wat mij of net? Of best blieters nou in de stad wenst? Hoe zorgt erom op die jeugd in dat opzicht? Ik vind het wel heel leuk. Ik ben er dit weekend nog geweest. Ik heb een heel leuke jeugd wat dat betreft. Schets die jeugd? Is jeugdsaus, de kroeg in, juist net? Soepketen of net? Ik denk best wel
Nou, braaf weet ik niet. Ik was altijd wel een beetje verveeld man zien. Maar tot een jaar of 13 wel vrij braaf in de zin van... ik hield er wel van om relatief veel alleen te wezen. Dus gewoon tekenen of gitaar spelen op mijn kamer. Ik had niet echt... ik ben niet zeg maar type die op voetbal wou. Of, dat was niet zo mijn ding. Dus dat, gewoon creatief bezig geweest. Ook al theater en dat soort dingen. Dat vond ik gewoon leuk om te doen. Maar toen inderdaad, na middelbare school denk ik een beetje eerste jaar, tweede jaar, een beetje 13, ja niet 14, maar ja, eind van mijn 13e leefjaar, zeg maar. Ja, dan ga je met de jongens uit het dorp, ga je een cape bouwen, ga je zien of wij een kate kunnen krijgen. Nou ja, dan drink je rond die tijd ook wel je eerste biertjes. Daarna shaggy roken en dat. Dus dat... Ja, was wel vrij zorgeloos tiert. In ieder geval best wel lange tiert. Omdat, Klinkt wel heel relaxed, stel je. ja, in een dorp heet het allemaal wat minder krampachtig. Zeg maar, in de stad heet het over probleemjongeren. En de allemaal jongerenwerkers. En dan denk ik, nou, wat hij die kinders dan deed. En dan niet iemand die 16 is of zo, die dan een keer een jointje heeft rookt achter school. En met een voetbal door een ruuthek gooit. Nou ja, dan dacht ik, nou, dat in Sint-Jabik waar gebeurt. Ja, dat is ook niet oké. Maar dan was ik gewoon heel simpel, ja. De rest was wel een bijbaantje. Nou, ik ga het ruut maar betalen. En nou, dan is het ook klaar. Ja. Maar in de stad merk je dan bijvoorbeeld dat het echt meteen... dan moet de politie er maar bij, school op de hoogte. Zeg maar, wij konden wel gewoon kattenkwaad uithalen. Had er eens een keer wat stikken ging of... een keer fikkie steken of zo. Ja, dat klinkt heel extreem. Maar ik vind dat gewoon meer qua jongensstreken. En ik merk gewoon dat in een dorp iedereen kent anders. Weet, ja, je bent een tiener. Je hebt niet echt hele kwaadwillende gedachten. Dus ik gewoon... Nee, ben ik gewoon jong toch? Je denkt er niet zo goed na over dingen. En dan zullen wat kapot gaan, helaas. Dus, maar dat waren wel heel fijn aan. En je moet alles zelf bedenken. Dat is ook wel leuk. Als er niet veel te doen is, dat je zelf dingen gaat bedenken. Dus je gaat zelf een keten maken. Mocht je een bandje willen beginnen, ga je zelf maar naar de kring lopen en bedenken hoe die boxen dan werken. Dus dat is wel leuk, denk ik. Het dwingt wel tot creativiteit, om het zo eens te drukken. Ja, en dat je verveelt, dan ga je ook gewoon leuke domme dingen doen met je vrienden. Dus dat, weet ik het. Nee, maar je hebt er toch bij. Ja, crossen en zo. Ja. Dus dat was heel leuk. Ja. Vind ik, ik bedoel, hallo, maar ik nog een beetje jong wijzen kinderen, toch? Ja, zeker. Ja, dan volgens mij kinders van tegenwoordig gaat het wat minder dan dat ik dat had. Als ik kijk naar middelbare school nu. En het is wel, ik snap het wel. Het is heel goed dat kinders niet meer roken op het schoolplein en niet bier drinken. Dat zou ik ook absoluut niet aanraden. Het is namelijk ook een heel slecht idee. Maar ik heb ook al zoiets van, volgens mij hoef je ook niet meer veel te flikken. Zeker niet dat je in de stad woont en dan... hoe vaak ik van die boa's zie en die iedereen erop aanspreken. Volgens mij hebben we niet eens de Prinsentuin meer in zitten na 9:30 of zo, sinds corona. Nou, dat is nog steeds zo volgens mij dat die hekken op slot gaan. Ja, Beetje vertrutting dus. ja, van Nederland hoor, niet specifiek Friesland. Nee, maar ik snap die wel, ja. Het is allemaal heel veilig en dan denk ik, nou... Ik ben een kind van de jaren 80, gewoon maar op. Ja, dat is verschrikkelijk. Ik je voor mij nog in het haltraject zitten. Ja, maar goed, ik ben wel leuk dat de Saïnst is. En redelijk nuchter wat dat onbelangrijk. Is dat die wat het beeld en het Friesland ik wel oorspreekt, dat met toch wel het nuchtere? Ja, dat vind ik wel fijn. Zeg maar, ik ben van mezelf wel, zeg dat, je bent denk ik toch als muzikant wel wat extravagant. Als in, je vindt het leuk om dingen te zeggen en dat mensen daar dan wat van vinden. Of dat ze dat zien. Dat niet zo waar, dan zou ik liegen. Dan had ik waarschijnlijk... had ik al verkozen om misschien bedroom producer te worden of gewoon liedjes te maken met een masker. Dus nee, dat vind ik op zich leuk. Maar ik vind het heel leuk als ik in het dorp kom dat alles gewoon lekker normaal is. En gewoon mijn vrienden die ik al jarenlang heb, dat vind ik gewoon fijn. Ja. Ik heb niet per se heel erg behoefte aan... in Lieuwt valt dat trouwens ook om met. Ik moet zeggen, in Lieuwt ben mensen ook altijd wel redelijk recht voor hun raad. Maar in Sint-Jabik ben ik wel gewoon altijd alsof ik gewoon echt thuis ben. Dus dat vind ik wel prettigst. Mooi, ja, prachtig. Al leuk om te hebben. Dus wat er met muziek draait, haast die maten, een lekker puberje, heerlijk. Net al te grote ongeloken maken, mooi, lekker van genieten. Wanneer maak je de stap om die eerste teksten of die eerste muziek te maken eigenlijk? Hoe je dat ging? Thuis op de zolderkamer? Nou, ik denk... Er komt een moment dat het hetzelfde aan wordt. Ja, dus, hè? Ik denk 11 of zo. Ik weet niet, op het moment dat ik een gitaar kreeg...
En dus wist hoe ik een akkoord achter elkaar aan kon spelen, een bepaalde akkoord. Toen had ik al wel zoiets van, liedjes bedenken. En dat lukte dan ook wel. En ik had ook altijd het gevoel van, ik weet niet, het zat er altijd wel wat in. Ik kon altijd wel zelf liedjes bedenken of een gedichtje maken of zo. Dat merk je al op de basisschool of op de middelbare. Dus dat zat er altijd wel wat in. Niet dat dat dan heel serieus was of dat echt de droom was, maar op een gegeven moment word je er wat sceptisch in, denk ik. Al je docenten, dan wil je dan je huur betalen, bla bla bla. Dat soort praat. Dus ik denk dat je dan op een gegeven moment verwatert dat misschien wel, dat je dan jong volwassen wordt, maar wel altijd deur. En dus wel heel blij dat ik destijds rond mijn 16e wel studioapparatuur herkocht voor thuis, maar ook in de studio kon komen bij een jongerencentrum. En nu gewoon altijd wel wat deur binnen blijven gaan. En wat wie het belangrijkste? Het schreeuwen van teksten of het meidje van de muziek? Nou, ik schreef geen teksten. Eigenlijk zit de muziek er en dat doet Jurien dan. En dan bedenk ik gewoon wat. En dan neem ik dat op met de microfoon. En dan eigenlijk zijn programma waarin ik het opneem, dat is eigenlijk een soort van mijn klapblok. Oké, dus het prot op improvisatie. Ja, zo zou ik het niet willen noemen. Want improvisatie misschien meer op dat moment. En dit is ook wel op dat moment. Maar je hebt wel de luxe om het op te nemen. Dus als ik 4 keer een nummer zou opnemen. Verschillende ideeën die ik heb. Dan is er een reële kans dat er tussen die 4 takes misschien 2 of 3 stukjes binnen die werken. Nou, dan kan ik daarna nadenken. Oké, wat is leuk voor een bridge, een hoek, een couplet. Dan kan ik daarna nadenken over een concept, noem maar op. En dan gaat het reductie op naar. En dan... Want hoe lang werken ze al together met Jurien? Die maat? Nou, ik ken hem sinds ik 16 ben, nee, 17. Ja, sinds mijn 17e ken ik Jurien. En eigenlijk is Oceaan, dat is het eerste nummer dat we echt samen hebben gebracht. Dat in denk ik dan 2 jaar, dat we echt 2,5 jaar, ongeveer 2 jaar echt veel samen muziek maken. Dus dat we al samen doen. Ja, wat zet je hem dan echt letterlijk bij elkaar? Ja, dat doen we altijd samen. Ja, dus Jurien speelt of een baslijn of gitarenkoor. Of ik kom met een idee van, ik hoorde zoiets. Wees daar er iets met, want ik ben niet een geweldige gitarist of zo. Dus dat talent heb ik nooit gekregen. Maar dan inderdaad, dan beginnen we meestal met de muziek. Altijd eigenlijk zo. En van nu daar meestal een dag daarna of diezelfde avond, dan gaan we gewoon met teksten en met zang aan de dag. Ja. Wat hij me inmiddels een enorme verzameling versjes. Ja, ik denk dat er wel heel veel binnen. Als ik alles zou brengen wat ik heb gemaakt, dan wat ik op mijn persoonlijke... Dat zou een aardig Spotify-lijstje worden. Ja, zeg maar, wat ik thuis heb gemaakt, echt als in bij mijn ouders thuis nog, op mijn oude slaapkamer, dat waren... Volgens mij waren dat rond de 213 nummers. En ik denk dat ik met Jurien ook wel echt richting de 70, 80 zit. Nou, als ik dat allemaal optel, ben wel heel veel ideeën. Ja. En ze hebben wel EP's en kleine albums aan materiaal, wat waarschijnlijk nooit de daglicht zal zien, dat we gewoon op de plank hebben. Nou, dat heb ik met creatieve proces, toch? Ik bedoel, ik vind het ook niet erg. Je wordt er alleen maar beter van. Maar, mooi man. Doe eerst het alleen een brugje hier en een ding is dat. Best heel wat bezig. Te met jullie nou mee sound en wat wol en wat net. Ja, dat is wel meer Jurien's verantwoordelijkheid natuurlijk. Die is producer, maar qua arrangeren, dus zeg maar hoe je de muziek in een ander zet. Dus beginnen we met een refrein of beginnen we met een couplet. Waar komt welk instrument? Daar probeer ik wel mee te denken, want dat heeft ook veel te maken met songwriting. Maar echt de compositie en de drums en de geluid en hoe ze klinken, ja, daar maak ik wel mening over. Ik zei ook wel eens wat van, ik heb liever dat geluid. Of kan die drum wat luider of zachter. Nou ja, en wie zullen we kijken bijvoorbeeld hoe de jaren 80, ja. Daar lust is dan ook wel eens naar. Ben er dan een element nu, die jaren 80, dat denkt, hey, die drums klinken zo, die zang klinkt zo, dat nemen we oer, of juist net? Nee, dat laat ik echt aan Jurien over. Die had er wel gewoon een sterke mening in. Bijvoorbeeld dat, hoe zei je dat? Ja, bijvoorbeeld bepaalde dingen van de jaren 80 die heel erg 80's klinken. Zoals de gated reverb drum. Dan heet het over die Phil Collins drums. Dus dat... met die grote soort van echo. Ja. Of Old school. hele foute effectjes. Ja. En dan zegt hij, ja, dat vind ik eens meer een gimmick die dan op naar een gimmick gaat worden dat je dat kan doen. Terwijl hij zei van, ja, je hebt ook een andere benadering van de jaren 80. Dus bijvoorbeeld bepaalde ritmes die toen hip waren. Bepaalde akkoorden, overgangen. Dus we proberen dan altijd wat verder te laten gaan dan alleen mochten we dat doen
alleen de voor de hand liggende ding. Ben je hem in alles met je beiden bepalend? Ja, dat wel, ja. Hè, want je treedt er nou ook wel op als band. Ja, Maar de act Vaske, om het even plat te zeggen, dat ben je hem twaan. ja, en Jurien zou hier vandaag misschien wezen, maar het waren wel een hele late avond. Dus we We nemen het ook net van de 14 jaar op een jaar. Dus, maar we hadden gelukkig horen, want hij is heel belangrijk voor die. Hè? Ja, zeker. Dat is wel... ik denk dat mensen misschien even wat een moeilijk beeld bij, maar bijvoorbeeld... dat is nu natuurlijk een beetje een fout voorbeeld, nu ik erover nadenk. Maar dat maakt niks uit. Desalniettemin is dat wel hoe het was. Je had de John Eubank altijd, die maakte muziek voor Marco Borsato. Als in, hij had letterlijk al die pianoliedjes of componeerd of van Italiaanse componisten pakt en dan Marco laten zingen in het Nederlands. Dat maar, daar betaal je voor. Ja. Maar desalniettemin weet hij dus wel... wist hij dus wel wat er nodig was voor een Marco om muzikaal verder te komen. Ja. En de meeste zangers en zangeressen die je kent, die kunnen prima een toontje piano spelen of gitaar spelen. Maar dat ben niet virtuozen meestal, die een hele productie kunnen maken. Nee, ik denk ook dat je ze van jezelf moet weten wat je wel en niet kennen. En daar is toen Jurien van nodig om het even plat te zetten. En Marco Borsato, in dit geval een componist. Hè? Ik denk dat veel... En John Eubank dan. Dus dat is wel vrij belangrijk natuurlijk. Dat je iemand hebt die je goed kent. En met je gewoon al je ideeën tot stand kunnen laten komen. Begint alleen door de taal, voornamelijk Nederlands, was broekst in die muziek. Ja. Praat mooi beeld, vind ik echt heel leuk. Ik ben een woordpiek, dus ik praat wat woord waarom. En er best mij, maar in opdracht nevens mij, een noemer kwam, dat heet Onderwijs Needij van Jong Friesk. We draaien hem eerst even. Dit is Vaske. Kom nou die kant uit. Ja, binnenonderwijs. Hey man, stadse leven, ik ken geen rem. Terug naar de klei, daar is er geen tram. Ik ben onderwijs naar daar, ik echt weg geweest. Onderwijs naar daar. Vaske en Jong Friesk, Onderwijs Needij. En Vaske Sjoerd, mijn 1-op-1 gast, had hele oren over zijn muziek. De grote passie natuurlijk. En hij is aardig mooi onderwijs, wat dat onbelangrijk. Want ik jij die hoor al bij Radio 2 tot op de landelijke televisie. Daar gaan we straks nog even op praten. Even dit wil een beetje noemen in opdracht of zo wat heen. Nou, in opdracht, we zijn toen vroegen vanuit de provincie om iets te doen met de Friese taal en met eigenschap over de Friese taal. Toen was mijn eerste reactie, ik ben niet Fries, want ze vroeger wisten volledig Fries nummer maken. Ik zei, ik ben niet Fries, ik kan ook niet supergoed Fries praten. Het is een beetje Nederlands en het beeld, ben je opgegroeid best? Ik wil een beeld, mijn mem kan Fries, maar ik woonde in een beeld. Dus ik had niet, in mijn vriendengroep werd er niet Fries gesproken tegen elkaar. Dus dat deed ik ook niet. Wel meer beeld trouwens? Ja, gewoon beeld, de hele dag ook. Met mijn vriendin spreek ik alleen maar beeld eigenlijk. Dus dat... Maar goed, het is toch wel leuk om dit nummer te meten? Ja, zeker. Het was leuk om u te proberen. En wij vonden het in ieder geval leuk dat we werden vroegen. Omdat wij onszelf wel identificeren aan Friese act. Dat hebben we in ieder geval niet ooit onder stoelen of banken hebben we dat proberen te stoppen. Want ik denk dat dat goed is. Als er een Friese act is die duidelijk maakt dat ze uit Friesland komen... ik denk dat dat altijd goed is, want wie weet kom je gewoon teugen en dan zeggen ze... wat gebeurt er nog meer in Friesland? Er zijn meer acts die wij niet kennen in de rest van het land. Dus ik denk dat je daar... maar dat is over het algemeen niet super hip. Als ik kijk naar wat er gebeurt. Maar dat voelde voor mij wel altijd als een goede keus. Ja, sommige dingen vroeger had ik nooit. Hè? 40 jaar verliezen Friesland en hip. Ja, we hadden Friese Bries ooit gehoord. Dus dan komt er iets op. Ja. En dan mij even meedoen en hij zegt ik ben in 8 hoort ik het leven. Die mij in ieder geval je nieuwe generatie Friesland weer op een kaart zetten. Ik neem het wel even. Ik had die al eerder op Radio 2, du bent bij M in talkshows, weet ik volle. Maar je hoort hoe hij die stap maakt naar de landelijke media. Hij heeft gewoon eens een demootje gestuurd. Hoe werkt dat eigenlijk nou op dit stuitpunt? Vind ik een hele goeie, maar ook een hele moeilijke vraag. Je hebt het wel aardig in de belangstelling. Dat is hartstikke leuk.
Hè? Ja, wat ik denk wat het is... we proberen goede muziek te maken. En het uit te brengen met een plan. Een deel van het plan is dat wij het liefst de support van Spotify hebben. Dus dat je in de lijstjes van Spotify staat. Dat is heel belangrijk, hè? Of net? Ja, aan het begin kom je er niet in. En dat is heel normaal, want je moet er eerst op een organische manier fanbase zien op te bouwen. Want dat is ook heel belangrijk. Het is vooral dat je in een lijstje staat. En de lijstjes waar wij dan in staan allerlei grote artiesten in. Ja, dat zijn ook de lijstjes die radio-dj's bekijken. Wat je dan nog meer hebt is blogs en websites. Wat misschien voor veel mensen, geschreven media, dus dan heet het over 3 voor 12 of dat soort dingen. Waar veel denken, dat zal wel niet super belangrijk wezen. Dat heeft best nog wel wat invloed. Ik ben prop mensen uit de muziekindustrie die blogs en websites lezen. Om in de gaten te houden, wat moet ik boeken? Of wie wil ik in mijn show hebben? Of dat soort praktijken. Dus ik denk dat dat een beetje een samenloop is van omstandigheden. Dus eerst een goed nummer maken. Een goed persbericht schrijven. Dat gewoon verspreiden. En een beetje op die manier. Het plan, hè? En dit soort ideeën. Hast dat zelf betocht? Want je zit net op een muziekopleiding, hè? Nee, ik zit niet op een muziekopleiding. Nee, dat... aan het begin hebben jullie en ik het helemaal zelf deed. En toen Oceaan goed ging, toen kregen wij heel veel aanvragen. Dus van bijvoorbeeld labelachtige mensen of radio en dat soort dingen. En van nu daar, dan hebben we nu bijvoorbeeld een distributiedeal, die regelt onze Spotify. En dan groei je daar gewoon in met. En dan leer je steeds meer tot op een punt dat je ook wat mensen om je heen hebt die je daarmee kunnen helpen. Ja. Wat is de meerwaarde van zo'n Spotify-deal, zeg maar? Dat ze je nog weer beter verzinnen worden hier, kind? Nou, dat niet. Hun weten gewoon exact wat er nodig is. Dus mix en master. Dus hoe de muziek wordt oormixt, is vrij belangrijk. Je hebt je cover art. Dus je heel vaak dat mensen wel geld uitgeven aan het nummer, maar niet aan hoe het er dan uitziet visueel. Daar let een Spotify ook op. Of gewoon volgers. Volgen mensen daar op Spotify of niet. En er is zelfs nog een stukje statistiek. Want ze houden bij wanneer een nummer wordt oversloegen. Dus als die nummer heel snel wordt oversloegen in een playlist en gewoon altijd skipt, dan is dat eigenlijk gewoon objectief aantoonbaar dat mensen of dat nummer niet in die specifieke lijst leuk vinden of helemaal het nummer niet leuk vinden. Wat kiest hij mij, in dit geval als die dan en die maat Jurjen, interpreteert dat soort cijfers dan eventueel naar je noemen, dus dan als schreeuwen? Nee, niet per se. Je kent dat ook wel wat gokken. We hebben bijvoorbeeld op die plaat staan 2 nummers. Dat is Wijn en Politiek en Bloeddiamant. Nou, dat zijn beide vrij eigenzinnige nummers die niet per se heel erg losgaan of heel... Er gebeuren niet hele catchy dingen. Het zijn gewoon rustige nummers die ik leuk vind om te maken. Dat zijn niet de singles, omdat ik al wel van tevoren wist dat... Ja, ik weet wel ongeveer wat wel of niet een geschikte single is. Dus dat is ook een stukje. Als je het over je muziek kunt brengen... je hoeft niet bang te wezen of zo om een commerciële liedje te kiezen als single. Nee, precies. Zie, als je heel bekend bent, dan is er inderdaad wel een punt dat je dan een heel rustige ballad uit kunnen brengen. En dan iedereen van, deze kant konden we nog niet van die artiest. Nou, dat hebben we ook wel eens geprobeerd, dat soort dingen. Maar als je niet bekend bent, denken mensen, jemig, wat een langzaam piano ballad. Ja, dan gaat het zo. Dus totdat dat op dat punt komt, zou ik altijd kijken van wat er objectief gezien, denk ik, dan het meest dansbare. Of juist het leuke, past er bij het seizoen. Ik ben ook wel altijd wat naar het weer aan het kijken. Jullie en ook van, is dit een zomernummer of meer voor in de winter, op fiets of in de auto. Dus zo, een beetje op die manier kies je dat dan wat met z'n allen. Ja, correct. Ja. Maar interessant, want ik bedoel, uiteindelijk ben je maar met je doel bezig. Ja. En ik weet dat je daar een heel duidelijk beeld bij haar, maar ja, zo groot mogelijk wordt. Wat is eigenlijk in dat opzicht de ambitie? Zo vol mogelijk spelen of zo vol mogelijk uitbrengen? Of een combinatie van die twee? Ja, wat mij betreft... Wat vind je het leukst eigenlijk? Voor muziek maken denk ik het leukst. Ja. Maar dat is creëren of in het busje naar een optreden? Ik zou zeggen het maken van muziek. Toch wel, hè? Maar het optreden en ook
ook alle dingen eromheen. Dus af en toe is een feestje of dit of dat. Dat is ook weer de reden dat je in de studio wat te vertellen hebt. Dus dat is altijd wat paradoxaal. Dat als ik zeg maar net een plaat inlevert of die is net af... dan hoef ik echt de eerste 3 weken niet per se weer de studio inwerken... urenlang heeft staan balen omdat dingen niet willen. Dan ben je vind ik het wel heel even leuk om op te treden. En waarschijnlijk als ik zo... weet ik veel, als we met de band 15 shows hebben... zullen er ook wel een punt wezen dat we denken... nou, we willen wel weer eens een keer lekker de studio in. Dus Van beide kanten dus eigenlijk. ja, ik denk het wel. Het is gewoon leuk om te zien dat je iets bedenken in een kamertje... dat je dan opeens voor me in staan en dat ze dat met zingen. Doe makkers rap, muziek, hip-hop, om het zo maar zo te drukken. Toch, Jerk in Snonan in interviews vandaag. Dus ik oren soort muziek wel degelijk waarderen. Big Leagues en Boudewijn de Groot, die hakt hier zo zoet. Lucky Fons de Derde, hier is het nog Ja. zo. Dat soort mensen die het veske schreeuwen. Op een krek wat oren manier met de muziek bezig ben. Intrigeert hij dat? Horst Sjors daarnaar? Luistert daarnaar? Ja, ik luister ernaar, maar... ja, ik vind zelf trouwens niet dat ik rap. Ik zing eigenlijk alleen maar op mijn naaienplaat. Ja. En hartstikke leuk. Ja. Dat zal ook wel meer worden. Ja. Nou, het is een beetje... Ik denk bijvoorbeeld, je hebt een Doe Maar, hè, maar ook een Boudewijn de Groot, maar je hebt ook een Lucky Fons. En dat zit wel tegen het rappen aan, vind ik. Ik vind dat Boudewijn de Groot in principe een beetje de eerste rapper is van Nederland. Dus als je het hebt over Verdronken Vlinder of Testament... dan is er een zonspeelse manier van hoe die daarmee omgaat. En ik vroeg me altijd al, is dat dan omdat ze dat heel leuk vonden om te doen? Of is dat een tekortkoming dat ze misschien niet heel goed toonkist houden... en het makkelijker is om het sneller te doen? Ik denk zelf het tweede, dat zou ik hem eens moeten vragen. Ik weet het niet, als ik hem teun kom zou ik dat heel graag willen vragen. Want zo is het ook voor mij begon. Ik ging eerst rappen, niet omdat ik per se de beste rapper van Nederland wou worden... Maar ik weet niet, ik kreeg de baat in de keel. Zingen vond ik allemaal wat moeilijk en ook wat eng. Toen dacht ik, nou, dan ga ik gewoon rappen. Doe ik dat eerst wel. Want dan, maar dat, ja. Toen uiteindelijk toch gewoon alsnog gaan zingen. Ja. Dus op die manier, ja, ja, dus dat. Ik denk wel dat het van invloed is geweest. Ik dacht altijd van, je hebt van die mensen als... nou ja, Jan Smit bijvoorbeeld. Of een andere Hazes junior die daadwerkelijk wel echt een trommeltje kunnen zingen op een hele spectaculaire wijze en heel mooi en zo. En dat hoeft niet per se. Nee. Je hebt Doe Maar en dat is heel goed, vind ik. Vroeger mocht de muziek nog wel eens wat skuren. En het gaat er denk ik niet om dat je perfect kunnen zingen of zo. Als de boodschap maar overbrengt. Ja, er zijn heel veel nummers ook uit begin 2000. Dat we die nu horen, dat een heel moderne artiest misschien denken... oh, dat is wel een beetje aan de ruige kant. De Radioheads, maar ook wel U2, ook Bono, die is ook soms dissonant. Ja. Dus die heeft een dijk van een stem en die kan geweldig uithalen. Maar die heeft ook wel zijn toon. Dat gaat gewoon, ik weet niet hoe je dat uitlegt, maar dan gaat het een beetje in the name of love. Pride bijvoorbeeld, dat doet hij dat. Maar hij heeft dan ook heel strakke nummers, Where the Streets Have No Name. Maar ik vind Sunday Bloody Sunday of Pride vind ik eigenlijk leuker, omdat hij daar een beetje dat contrapunt waar met zijn begonnen U2, dat hoort erin terug. En ik meer zichzelf is. Ja, of I Will Follow, dat ik gewoon echt schreeuwen. Of Boy Girl, dat soort nummers. Ik merk, daar voel ik meer voor, dat rauwe garantie, dan U2, die bijvoorbeeld in begin 2000... dat ben ik nu achteraf gezien ook allemaal best wel vette nummers. Maar destijds dacht ik van, het is wel allemaal wat heel nieuw. Dus dat... Misschien daarvan wel een mooi voorbeeld is dit nummer. Want ik vreeg die natuurlijk wat voor muziek even van die draaien. Ik geloof dat dit in de bandbus ik nog wel aardig mij zang wordt. Als je wint, heb je vrienden. Ik denk dat Herman Brood een prachtig voorbeeld is van iemand die het verschrikkelijk hem zelf wie. Ja, maar net de beste zanger van Nederland ooit worden zoer. Nee, dat denk ik niet, maar ik denk ook niet dat dat nodig was. Nee, daar ben ik wel mee eens, ja. Als maar hoe komt. Ja. Herman Brood en Henny Vrienden natuurlijk van Doe Maar als je wint, heb je vrienden. En ik geloof dat dit brullen je in Wolles Meijlen ook, toch? Of net? Ja, ik wou Guster wel heel graag horen. En Ivo die houdt ook al van Nederlandstalig, de bassist. Dus
Nee, we vonden het wel toepasselijk toen we op weg waren naar Zwolle. Ja. Hoe is dat om lekker met de muziek dwaande te wijzen? Want toen studeerde je intussen echt nog. Ja. Bestuurskunde. Ja, klopt. Is dat gewoon een wilde keuze geweest, dat bestuurskunde verhaal? Of zit er ook nog een idee achter, was het letter dwaanboos? Want ik heb het idee dat je hem nou wel heel erg 100% op de muziek gooien, of niet? Ja, er zat wel ooit een idee achter, denk ik. Toen ik klaar was met mijn opleiding, denk ik in 2015, wil ik zeggen, 15, 16 misschien. Ja, maar dat was vormjouwing. Ik mbo-opleiding deed. En toen, en dan wil je wat aan het werk en zo. En toen, ik weet niet meer wat het toen was, maar het was zeg maar niet dat het werkje om de oren vloog. Het was heel vaak van, we zoeken een hbo, we zoeken iemand met universiteit. En dat ik dacht van, nou oké, dat is prima. Dus toen heb ik eerst nog wel in een fabriek gewerkt. Toen nog een soort van part-time stage, maar dan betaald bij de gemeente Zuidwest-Friesland deed. En toen kreeg ik op een gegeven moment tot het gevoel van, nou, volgens mij moet ik maar wat studeren of zo. Had ik niet, weet ik veel. Kan ze gewoon net tussendroor. Heel mijn leven in een fabriek wil staan. Of, ik wist niet wat ik moest, maar ik dacht in ieder geval, nou, als dat zo belangrijk is, een hbo-opleiding, dan doe ik dat maar. En dat vind je ouders dan natuurlijk ook wel leuk. En iedereen om je heen zei dat een heel goed idee is. Dus zo kom je op zo'n keuze. En ik vond politiek altijd heel leuk, dus dat was de reden dat ik voor bestuurskunde koos. Ja. Volgstart ik echt, politiek dus? Ja, vind ik wel leuk. Oké. Vond ik in ieder geval leuk. Dat je de opleiding ben ik wel aardig wat sceptischer worden richting de politiek. Ja, probeer me er niet te veel mee te bemoeien. Nee. Misschien een beetje opknapt dus. Ja, meer zeg maar dingen zoals het kabinet. Dat soort dingen. Dat vond ik gewoon een rare gang van zaken. Je bent jong, hè? Hoe is het op dit stuit weer? Kijk, die pandemie. Nou ja, we zitten er nog heel in, maar dat ben we aan het afsluiten als maatschappij een beetje. Er is nou een dikke oorlog aan de gang. Ja. Ben je daarmee bezig? Of is het ik wat studeren, lekker muziek maatje? Nee, ik ben wel. Ik vind wel dat het je verantwoordelijkheid is als. Dat vind ik persoonlijk. De mensen moeten dat voor hunzelf invullen natuurlijk. Maar ik vind wel dat je de verantwoordelijkheid hebt. Je woont in een land waar iedereen het heel goed heeft, relatief gezien. Wij hebben wel armoede in Nederland. Maar waar wij het heel goed hebben, vind ik het wel je verantwoordelijkheid om in ieder geval bewust te wezen van wat er om je heen gebeurt in de wereld. En dat dan niet selectief te doen. Dus niet wanneer er zeg maar 30 BN'ers staan te zingen voor Oekraïne, dat je dan denkt, oh nou laten we wat overmaken naar Giro. Maar het zou ook mooi wezen dat we die instelling hebben. Überhaupt wanneer mensen hulp nodig hebben. Of het nou tekort aan eten is bij de voedselbanken. Of een oorlog in Syrië of Oekraïne. Ik snap het allemaal wel. Het voelt wat dichterbij. Het is Europa, een Europese stad. Dat is wat schrikken. Want dat hebben we echt heel lang niet gehad in Europa. Nee. Maar ik vind wel dat je op de hoogte moet blijven. En wel, want het is een ver van je bedshow. Maar corona begon met grappies. Dat waren allemaal memes toen dat in China was. Dat volgens mij wel 2 maanden memes. Dat iedereen die lachte zich kapot. Ja. Toen kwam het hier. Het kan ook hier gebeuren. En het Westen heeft veel geld. Maar als je echt in oorlog zouden komen, dan gaat het geld ook snel op. Ja. Max die zwaarder? Nou, ik weet niet of... weet ik niet of ik me zorgen maak. Zeg maar, Guster bijvoorbeeld heeft een bombardement geweest bij een legerbasis. Dat lag 18 kilometer van de Poolse grens. Ja, dat is wel heel dicht bij NATO-gebied. Dan denk ik wel van, ik weet niet wat we gaan doen. Als dat wel gebeurt, maar... Oeps. Volgens mij is het heel lastig, omdat er is volgens mij al te veel gebeurd dat volgens mij Oekraïne, of in ieder geval die president, denkt niet dat die snel zegt van we houden een wapenstilstand. Je merkt ook dat het Oekraïense leger, die weet blijkbaar van aanpakken, want die hebben misschien minder aantallen soms, maar die gaan er gewoon voor. En ik denk ook niet dat Poetin gaat zeggen aan zijn eigen volk, jongens, sorry, misschien ging ik iets te ver, sorry het Westen. Ik denk niet dat die man dat gaat doen. We zijn er nog net al. Nee, ik denk dat we het vooral aan de beurs gaan voelen. Ik ben niet per se heel bang voor dat we hier met pistolen rond moeten lopen en geweren. Maar En dat je Russen oorstritten. graan, benzine. Ik denk dat dit nadeel natuurlijk van internationale handel, dat er internationale conflicten binnen. Ja, dus verwacht wordt dat het economische invloed gaat op je leven. Ja, de gaskraan in Groningen, volgens mij, waar dat laatst onderzocht, dat 70% van de Groningers die wouden
die stonden open voor het idee om de gaskraan weer open te doen. Ja. Want anders zou het betekenen dat we handel moeten blijven drijven met een bepaalde hoek die nu erg, erg turbulent is. Dus dat vind ik wel interessant om bij te houden. Want het is ook echt de wereld waarin we leven. En het lijkt soms veel van huis, maar... Komt nou wel tegenbij, hè? Ja, je hebt jongens in de kassen die Oekraïens binnen of Pools. En maat van mij werkt er. En er zijn echt jongens die brieven krijgen met omroepen van bijvoorbeeld Polen. Die zegt van, je willen jouw stem bijstaan. Want stel je voor dat het gebeurt, dan hebben we eigenlijk iedereen nodig. Dus wat voor ons zeg maar, nog veel weg ligt, hebben we ondertussen mede-Nederlanders die of nu naar Oekraïne gaan of naar Polen. Dat vind ik wel vind ik raar om te zien. Vooral in Europa ben je dat niet wend. Dus dat is apart hoe dat zo gaat. Hoe is die jongen op je aan? Het is in Nederland, we gaan meestal nodig. Dat hangt er vanaf. Of dat, dat hangt er een beetje vanaf, zeg maar, hoe je oorlog bekijkt. Als het gaat om land, dat denken mensen soms, hè, dat het om land gaat. Maar ik denk dat het om ideologie gaat. Dus ik denk als je of het nou een dictatuur is, of het is fascistisch gedachtegoed, onderdrukking van mensen, en dat wil je over een bepaalde grens doen. Dus bijvoorbeeld in Duitsland of Nederland, dan denk ik wel dat wij een verantwoordelijkheid hebben om het westerse gedachtegoed te beschermen, in hoeverre dat kan. En ik denk dat je er wel wat voor over zou moeten kunnen hebben. Ja. Maar of je dan de oorlog voor hoeft te voeren, dat weet ik niet. Ik weet ook niet of dit te voorkomen, maar want volgens mij, wij hebben ons ook niet aan afspraken houden met Rusland. Dus ik vind het ook heel lastig. Ja, nu gaat dat veel te veel met al die burgers door en dat snapt iedereen, maar ik vind dat heel lastig. Ik heb zoiets van, volgens mij gaat het meer om ideologieën. En ik denk dat heel veel Nederlanders daar wel... mocht iemand iets willen doen bij Nederland, dat veel Nederlanders dan toch wel de verantwoordelijkheid voelen van we moeten iets doen. Maar dat kunnen ook mensen verzorgen wezen die gewond binnen of weet ik het. Het hoeft net altijd vechten te wezen. Nee, niet iedereen. Ik weet niet of misschien kunnen wij met van die trommels en trompetten met de eerste lijn, net als in Schotland dan natuurlijk. Ja, bij de bagpipes. En, dat is mooi. Kanonnen voeren. Nou, dan jou daar je bagpipe. Ik is toe voorop. Mooi. Nou, Jurien gaat voeren. Ik ga wel achter hem lopen. Ja, nou, ik hoor dit hier zitten, dus hou maar op. Ja, nou goed, ik zal zien mijn oren legerkisten bij Finekim. Vaske, hast een idee over de komende tijd en de komende jaren west hinnenworst met Jurjen en de act Vaske, om het zo maar zo te drukken? Ik denk wat we allemaal willen is bekend komen te staan aan een hele goede live act. Los dat live heel leuk is het dat ook het belangrijkste als artiest. Dat is waarschijnlijk het verschil tussen kunnen leven van muziek of niet. En op het moment dat je ervan kunnen leven, betekent dat ook dat wij de focus kunnen hebben op daadwerkelijk muziek maken. Dus dat is wel echt een focus ding. En ja, een plaat. We zijn nu de tweede plaats in principe af. Die moet nu nog worden fine-tuned en uitwerkt en wat netter allemaal. Wat is een plaat voor je? Is dat een single? Is dat een EP? Of is dat een full-length album? Dat weet ik nog niet helemaal, maar het is in ieder geval langer dan de vorige plaat. Die was 5 nummers lang. Een EP plus. Ja, misschien klein album, EP, ik weet het niet. Maar het is wel... het is in ieder geval de muziek, dus nu gaan we weer bezig nadenken over koffers, video's, hoe we dat aan de man kunnen brengen. En ze vallen ook het loon, om het zo maar zo te drukken? Ja, zolang mensen bellen en wij willen je boeken, dan komen wij gewoon op daar. En natuurlijk ook voor de Grutte Zaal en de Grutte Festivals gaan uiteindelijk? We hebben Gras naar Polski gedaan dit weekend, dus dat was wel heel leuk. Hoe wie dat? Ja, dat was echt heel leuk. Dat was een heel leuk publiek, heel enthousiast. En heel de zaal deed met. Dus dat is altijd heel leuk. We hebben wel wat dingen op de agenda, ook wel qua festivals. Volgens mij gaan we Breda doen, Koningsnacht. Dus het is ook iets van 10.000 man, dus dat is best wel leuk om te doen. De shows gaan op zich nu wel redelijk. En dat willen we graag doorpakken. En dan hoop ik volgend jaar wat de grotere festivals ook met te kunnen doen. Rustig gewoon trokgroeien dus. Zo veel mogelijk mooie platen uitbrengen. Ja, dat zeker. En zo groot mogelijk een stage pakken.
Dat is een beetje het motto de komende tijd dus. Ja, op een gezond tempo inderdaad. Ja. Ja. En dat bij de band. Hij is de verste band trouwens. Dat gewoon een soort vriendengroep van iedereen kent elkaar eigenlijk. Waar zit er verder in? Dylan, die doet dan piano. Die ken ik ook al heel lang. Die ken ik eigenlijk stukken met Jurien ongeveer. Dus Dylan en Jurien en ik, wij hadden altijd met z'n drieën zitten wij in één studio in een jeugdcentrum. En dan hebben we nou zometeen een studio en dat doen we dan ook met z'n drieën. Ivo studio? Hij heeft zelf een studio gebouwd? Nou, die wordt nu afgebouwd bij de Zwetten naast de Omrin. Oké. Wat vertraging met de bouw, maar dat hadden we allemaal wel wat verwacht. Dat is volgens mij geen enkel bouwproject op die het al. Nergens, dus op de hele wereld. Nee. Dus dat. En dan Ivo, die is bassist, maar die kon ik als video maken. Dus die kon ik al wat. En die hadden we wel eens vroeger van, hey, hadden we nou eens wat grotere uit willen pakken op podium, kunnen we daar dan vragen. En Jelme die zat in een band dan weer met Ivo en Jurien. Dus zo kon iedereen elkaar wel indirect. Echte maten, wat dat betreft. Ja, dat groeit dan steeds wel meer naar elkaar toe. Maar dat is ook wel... het is alsnog heel moeilijk trouwens. Dat gewoon... je moet echt veel communiceren aan band. Dus wij proberen ook... je probeert goed naar elkaar te luisteren. Af en toe takenverdelingen te doen, zodat alles soepel loopt. Dat is best nog wel een opgave. Dat hadden we echt onderschat. Een bus inladen kan echt vrij lastig wezen. Dat je als je niet nadenkt over wat eerst moet en hoe het eruit gaat. Ja, en er maakt ik steeds meer in, heb ik het idee. Ja, dat klopt, ja. Eerst was de bus half leeg voor mijn gevoel, maar nu die vol. Ja, sommige clichés van de muziek ontkomt net hoe een Nee. Komst als een lekkere, nuchtere, beeldke jongen oer. Lekker met muziek bezig. Zoals je zelf als een popster in de toekomst of net? Zoals dat wollen? Nou... Herkend worden, handtekeningen, gillende meiden. Misschien op de manier dat... Of gaat hij dat te vier? Nou, op de manier dat een Typhoon... of een Ronnie Flex een popster is. Dat liep mij heel leuk. Want dat ben best wel aardige en normale mensen bleven. En als je Ronnie Flex op straat komt, dan groet hij je gewoon. En hij maakt er niet een groter ding van dan het is. En als er kines binnen die heel graag met ze op de foto willen, dan doen ze dat. Dus ik denk, zeg maar, popster vind ik best wat een negatief woord. Want dan denk ik een beetje aan van die types die altijd in het nice binnen. Dus een Lil Kleine of een Boef of een André Hazes junior. En dan denk ik van, Maan of zo. Om de 12 is weer op de roddelpagina. Ja, dat vind ik Maan volgens mij dat best wel een teruggetrokken persoon. Volgens mij hoeft hij maar iets te doen en ze schreeuwen erover. Maar ik vraag me wel zo, dat zou me minder leuk lijken. Dat je inderdaad vrienden hebt die naar de media bellen en je hoeft maar wat te doen. En heel Nederland weet het, dat lijkt meer wat een ongezonde verstandshouding met het publiek in de toekomst. Maar benauwt hij dat idee? Nou ja, nee, niet echt. Ik zou het prima vinden, maar... Lekker relaxed. Ja, ik denk dat dat ook een beetje hoe groot je het maken. Dus ik denk dat je... bijvoorbeeld, je hebt van die reality shows. Volgens mij was het op een gegeven moment op Videoland of zo. En je kijkt wel eens wat op Videoland. En toen begon het of zo. En toen zei een van die mensen, ik weet niet meer wie het was, maar een artiest. En die zei, aangezien al die roddelbladen toch over ons schrijven en alles van ons willen weten, nou, dan doe ik het liever zelf en dan verdien ik er ook nog wat geld aan. En toen dacht ik, dat liep mij vooral heel veel. Dat een dan schreeuwt over, Facile die werd dronken in de kroeg en die scooters uitzetten. En dan dat heel Nederland, maar dit kan niet. Hè? Die jongen is al heel lang van patsie. Ja. En dat je dan ondertussen een beetje vrienden denken, ben ik er uitzetten, ik moest gewoon naar huis. Ja. En, waar gaat het over? Ja, dat liep me ook wel heel grappig, maar voor een keer, niet voor altijd. Niet structureel. Goed joh, het zit er haast op. Dit betekent nog één vraag, want er kwam mij nog een nummer aan. De hele discussie is het Bon Iver of Bon Iver. Nou, we bedoelen hetzelfde. Haast een nummer uitkeers en dat heet Vloem. Waarom deze? Ik weet het ook niet trouwens. Ik hoor echt heel veel mensen Bon Iver zijn, maar Bon Iver hoor ik ook heel vaak. Het gaat gelukkig om dezelfde artiest. Ja. Wat spreekt die Sabot daarin hoe? Uit mijn hoofd is het volgens mij iets met een F en een A majeur of een vies majeur of zo. En dan A majeur, maar het is een relatief simpel nummer qua akkoorden. Maar het voelt toch een soort van buitenaards goed. Dus zeg maar hoe die de vocalen gebruikt. Dus ik vind dit een heel goed voorbeeld van dat.
ja, mocht je zelf muziek willen maken, dan zou dus met een hele oude gitaar uit 1920 op Marktplaats moest dat ding zoeken, denk ik dan. En een microfoon en een idee over hoe teksten maakt. Dat is dan al heel veel keer spreken, want dit zou iedereen in principe die waarschijnlijk kan je niet in één keer Bon Iver worden, maar mocht je dit elk weekend gaan doen, elke avond, dan is er een punt dat ze er heel goed in moest. Dus dat vind ik wel leuk. Dank u wel. Ja, graag gedaan.